Hallo, met Julio. Spreek maar even in. Doei! Hallo, hey, hallo, het is Sam met mij. Even de voicemail checken. Even voor het tussendoor. Ik vind het weekend niet gans erbij, want dan zit hij en dan zit ik daar. Ik wens u allemaal een schoon weekend weer. En een super 11e van de 11e. Amuseer u en maak er iets schoons van. Limburg gaat het 4e seizoen in. Aju, we zien ons weer en denk eran, mijn mailbox staat altijd open.